Hoi iedereen, welkom bij een nieuwe video van Matrix. Ik ben hier vandaag aan een van de mooiste rivieren van Nederland, de Bergse Maas. Ik ga proberen hier vandaag een visje te vangen op stromend water. De weersomstandigheden zijn zoals het hoort te zijn eigenlijk. Ideaal maasweer, ideaal om te kijken of we die dikke braasjes kunnen vangen. In deze video tal van weetjes, veel kijkplezier alvast. Zoals bij de meeste oevers aan die grote rivieren in Nederland hebben we meestal grote keien voor op te gaan zitten. Ideaal is daarvoor dat je natuurlijk onze Matrix plateau hebt. Ik heb nog een oude versie, dus maar ondertussen is er ook een nieuwe versie uit. Deze wordt geleverd met palen van 1 meter en verstelbare zijbaren eigenlijk, zodat je die kan aanpassen naar de grootte van je viskist. Belangrijk hierbij is hoe je die plateau eigenlijk placeert, want uiteindelijk, ja, je moet hier de hele dag op gaan vissen en je moet wel zorgen dat die stabiel staat. Hoe je dat doet, dat vertel ik je zo. Alvorens je natuurlijk begint, moet je ervoor zorgen dat je die zijbaren afgesteld hebt op de breedte van je viskist. Je begint bij de achterste poten. En je betrekt van 1 poot. Die zet je goed. Deze moeten we iets omhoog zetten, naar langs het wateroppervlak. En dan komen we naar voren. Zorg er ook voor, als je de poten erin zet, dat ze gelijk goed staan. Met de voetjes een beetje in die kant, zodat je ze kan kantelen, dat ze gelijk stabiel staan op de bodem. Altijd natuurlijk voorzichtig, dat je niet in het water sukkelt, want dat is natuurlijk niet de bedoeling. Horizontaal staat hij al prima, nu alleen nog een beetje achteraan, een beetje naar omhoog. Als je op het laatst je plateau goed zet, is de bedoeling dat je allebei de vijsjes losdraait, zodat hij samen naar omhoog komt. Dat is ook wel belangrijk. Je draait nu alles goed vast. Voilà. En nu ga ik er altijd een keertje op staan en eens een keertje goed wiggelen, zodat je kan vaststellen dat hij goed stabiel staat. Voilà. Zoals jullie kunnen zien, staat hij goed stevig. Hij kan 90 kilo dragen. We gaan de viskist erop zetten, opbouwen en dan gaan we vissen. Wat mijn voeder betreft, vandaag heel simpel. Ik ga hier met een voeder vissen dat grovere structuur heeft, namelijk 1 deel grote brasem, een half deeltje brasemfeeder en een half deeltje brasemgeel. Ik heb dat gisteravond al nat gemaakt, omdat het toch wel goed doorweekt moet zijn, die grove particles. En deze morgen nog een keertje, goed nat gemaakt. En nu is het ongeveer klaar voor te vissen. Nu, A-soorten die ik hier vandaag gebruik. Ja, de standaard A-soorten die we hebben, zijn de enerzijds drijvende maden. Die heb ik altijd bij. Vanmorgen een klein beetje water in een bakje gedaan. En voor de rest is het altijd standaard de kasters, de maden, de mestpieren en de gewone knipwormen. De dode maden, die hebben we ook weer gemaakt. Heb ik jullie de vorige keer in mijn vorige video al uitgelegd hoe we die maken. En dan hebben we nog de pinkies. Die kunnen ook altijd wel van pas komen. De A-soort bij uitstek, voor die vores en die brasers te verschalken. Mooie kasters. Die gaan we natuurlijk ook gebruiken. En die doen we regelmatig in het voeder. En ook aan de haak, in combinatie met eventueel een made of een wormpje, gaan we kijken of we die vis kunnen verschalken.
nog even kort over het voeder. Jullie zullen zien dat het voeder een grovere structuur heeft. Waarom een grovere structuur met grotere partikels? Ja, we zitten nu op de Maas, grote rivier, dikke brasems, ruwe bodem. Dus het is toch wel belangrijk dat je die grove partikels hebt die beter aan de grond blijven liggen. Ik heb ook nog wat gele en rode crumble bij, om eventueel te kijken om er die bij tussen te mengen. Als het echt die vissen niet aan de praat komen, om eventueel te zien of we daar reactie op krijgen. Zo, aas klaar, voeder klaar, let's get started. Extreme omstandigheden die vragen ook om extreem materiaal te gebruiken. Vandaag heb ik ervoor gekozen om met de echte powerhengels te gaan vissen. Enerzijds heb ik hier de duurdere versie, de Horizon Pro Distance 430 of 14 voet. Hier kan je gewichten mee wegzetten tot 150 gram. Nu, het stroomt nog niet, dus straks als het begint te stromen, dan gaan we waarschijnlijk ook die ankerkorven tot misschien wel 100 gram moeten gebruiken om op die afstand van 45 meter te kunnen vissen. Ik heb deze hengel voorzien van een 4-on-stop, omdat het toch wel winderig is en alles. Dus maar we gaan kijken of we straks die beten goed geregistreerd kunnen zien. Dat is de combinatie waarop ik dan een Horizon 5000 molen heb gezet. Groot spoel, grote inhaalsnelheid. Speciaal ook voor deze zware visserij eigenlijk. Ideale combinatie. De goedkopere versie, die heb ik ook bij. Daar gaan we straks ook mee vissen. Dat is onze ethos versie. In dit geval een 13 voet 7 of 4,20 meter. Dit is de zwaarste versie of de XRD versie. Hier kan je ook gewichten mee weggooien van tot 150 gram. Dus het is eigenlijk iets hetzelfde. De blank is natuurlijk iets anders. Je wordt ook gewaar als je deze stok in je handen hebt dat hij iets zwaarder is. Er staan ook andere ogen op. En ook hier heb ik een 3,5 ounce stop in gestoken. Maar ik ga er straks mee vissen. Ik heb er ook dezelfde molen op geplaatst. 5000 serie. Ja, hetzelfde. Grote inhaalsnelheid voor het zwaardere werk. Maar we gaan er straks ook mee vissen. Hopelijk ook die braas mee kunnen vangen. Zodat jullie kunnen zien dat je evengoed met de goedkopere versie evengoed die vissen kunt vangen. Een belangrijk gegeven als je hier op die rivieren gaat vissen, is dat je vooraf best even kijkt hoe de waterstand gaat zijn tijdens je visserij. Nu, je vindt deze informatie op de website van Getijden. Als je op Google getij ingeeft, dan kom je er automatisch wel terecht. En dan, uiteraard waar je gaat vissen, zoek je het dichtstbijzijnde punt, meetpunt. En daar kan je dan zien hoe laat het hoog of laag water is. In dit geval, hier aan de Maas, hebben we om 11 uur hoog water. Dus dat wil zeggen dat er straks het water af gaat gaan. En dat is ook belangrijk bij de visserij, waar je je voerplaats gaat maken. Want het kan best zijn dat je een sessie start waarbij het naar rechts stroomt. Maar ja, op een gegeven moment krijg je dode tij. En dan kan het best zijn dat het nadien naar links gaat stromen. Dus daar moet je wel mee opletten. Als je je voerstek opbouwt, dat je daar rekening mee houdt. Hoe de stroming straks zal zijn. Ondertussen komt er weer een mooie bak van een voren tevoorschijn. Echt een maasvoren. Echt bakken van vorens die je hier kan vangen. Prachtige vissen. Mooie visserij.
Een nieuw product dat jullie binnenkort ook in jullie favoriete Matrix hengelsportzaak zullen terugvinden, is onze nieuwe Sinking Mono. Ik heb hem al uitvoerig getest. Hij is zeer slijtvast en ideaal voor omstandigheden zoals we hier vandaag aantreffen. Ik ben er ook op deze molen mee aan het vissen. In dit geval 30 honderdste. Deze is verkrijgbaar in 3 maten. De 26 honderdste, 28 honderdste en 30 honderdste. En hij is verkrijgbaar op spoeltjes van 100 meter. Vandaag hier op de Maas gebruik ik hier ongeveer een 9 à 10 meter voorslag. Omdat we toch wel met die stenen hier zitten. Het gaat hier een beetje steil naar beneden. Hij heeft ook de eigenschap om zeer goed te knopen. Dus belangrijk voor als je je onderlijn eraan monteert. Of als je je voorslag aan je gevlochten lijn monteert. Heeft hij een zeer goede knoopkracht. Dus belangrijk voor een goede voorslag. Komt er weer eentje aangeschoven in het net. Een mooie maasbrasem van bijna 1,5 kilo, 2 kilo. In deze omstandigheden, wat een visserij. Het zijn helse weeromstandigheden. En zoals jullie kunnen zien heb ik ook vandaag mijn waadpak of regenbroek aan, zoals jullie kunnen noemen. Omdat het toch wel, ja, als het regent, dan ja, kan je behoorlijk nat worden. En met deze broek, ja, die is volledig waterbestendig. Houdt je lekker droog. En ja, zoals je hier ziet, ik sta al in het water tot aan mijn knieën. Dus daarvoor, voor deze visserij, is het ook makkelijk dat je ja, deze broek aan hebt. Dus vandaar dat ik er vandaag voor gekozen heb om deze broek aan te doen. Onze nieuwe beetbrolly, die heeft zijn test doorstaan bij deze stormachtige weersomstandigheden. Je kan hem ook, zowel van de onderkant als hier aan de bovenkant, kan je hem uitschuiven naar gelang ja, welke plateau je hebt. Of gebruik je hem niet voor de regen, dan kan je hem natuurlijk ook voor de zon gebruiken. Want ook daar kun je hem in alle posities zetten, naar gelang de zon op je aas schijnt. Hier nog even in detail mijn montage die ik hier vandaag gebruikt heb. Enerzijds de montage met onze voorslag 30 honderdste met daarin een klein zijlusje en dan een stukje voorslag dat gewoon doorloopt onder de korf met gewoon een knoopje eraan waarachter dan de onderlijn gewoon gestropt wordt. Heel simpel eigenlijk en gemakkelijk voor deze visserij.
tweede montage die ik vandaag hier gebruik is als voorslag onze getaperde voorslag, gaande van 22 tot 28 honderdste. Nu, ik heb hier 4 meter vandaan gehaald om toch iets dikkere lijn te verkrijgen, omdat hij hier met zware omstandigheden zit. Hoe is deze montage opgebouwd? Ik heb een wartel die gewoon over mijn voorslag gaat. En waarom is dit eigenlijk? Om direct contact te hebben met je top, om wanneer die aanbeten toch niet goed doorkomen, ja, of je bent te voorzichtig, dat je toch die aanbeten duidelijk ziet op je top. Nu, ik maak wel gebruik van een stuitje of een rubbertje om zelf te bepalen hoeveel vrijheid ik die vis geef alvorens hij zichzelf haakt. Zitten er nu echt veel vissen op je stek, ja, dan schuif ik meestal het rubbertje naar beneden, zodanig dat we eigenlijk feitelijk een vast systeem hebben. Onderaan heb ik een stukje van 15 centimeter getwiste lijn met eraan een lusje om mijn onderlijn in te haken. En de wartel schuift gewoon tegen een stotslootje, nummer 6. En ja, meer is ook deze montage niet. Mooi bakkie. Mooi bakkie. We zijn alweer aan het einde gekomen van deze bijzondere sessie onder bijzondere omstandigheden. Onze Matrix Power hengels zijn uitgebreid getest aan mooie maasbrasems, dikke voores. Ik hoop dat jullie er wat aan gehad hebben. Vergeet je niet te abonneren op ons Matrix Benelux YouTube kanaal en tot de volgende keer.